lezen er maar op een knippels bij, hier een betiert op sneun te morgen. Ja, dit is 1 keer in het jaar dat we dit werk doen maaien, hè? Biemkesplantje. We moeten deze dag 2000 biemkes erin zetten. Ik moet Gotje preken, anders kan je verder. En ik vind dit zo ook machtig mooi werk, hè? Ja? Ja, ik wil het heel missen. Nee? Nee, en hij moet het ook net bij om te beginnen zonder dat ik erbij ben. Wat dan? Ja. Nee, maar daar zeg ik er wat van. We hadden een grote nacht aan. En dat mag je direct wel ingaan, nacht aan gaan. Het is gewoon een soort werk. Dat jouw twerkje hier een soort om? Ja, ik gemiddeld per week rekenen, dan denk je toch wel zo'n 24 uur in de week. Ja. Dus jij zit altijd in de kriesbiem? Ik zit altijd met de noos in de kriesbiem. Dus mijn noord is prachtig mooi werk. He? Mooi in de vrije natuur. He? Dus, en als familie zijn er mij nog helpen. Dus dan moest het van de moeilijk aantreden? Ja. Ja, ik ben wel wat later, maar ik ben maar één op een fiets kan. Die is er aan een voet weg, dus ja. Maar de kaamstal? Ja, ik kom altijd. Dit biemke, wanneer is die nou klaar voor de verkoop? Nou, ik denk dat dat nog wel een 3 of 4 jaar wordt. Ja. Nou, en met de criisdagen dan helpen we om te verkeerpen. En we helpen om ze erin te zetten, dus mooi toch? Ja, mooi nou. He? En het is al je liefdewerk oud papier. We krijgen hapwarm eten. Nou, wat is het mooi. He? Nou, ik zie donkere wolken, hoor je me droeg? Nou, ik hoop je het al. We hadden bijrader vanzelf wel in de gaten houden, maar ze moeten er goed in. Ja, lekker boeten wezen in de natuur. En het is gisteren van de week, nou, met snoeien, ik denk heden. Er zit een mooi stikkelbargje en er zit een mooie wintersleep nog onder de been. Nou, dan ben je er eens een verder een kliesternest met 3 aaien erin. Het jouwt heel volle. Ja, ik heb wel eens ongeluk. Dat is altijd geluk. Nou, we hebben een shot van Ik geloof dat ik begonnen ben. He? Ik kwam mee. Ik zie de Britse mal op een biljartclub en nou ja, dat wie wel aardig. En ik ben verhuurd naar Jasper kwam en toen ben ik hier lid geworden. Ik geloof van 2002 ben ik lid geworden hier. En langzamerhand waren het vanzelf meer Riepstra's. Hoe ging het verder? Ja. Toen ben ik lekker lid geworden. En na die tijd, die horen denk ik. Nou, wij zijn 10 jaar niet meer wij erbij komen. Dus hebben we wel verleid dat niveau een beetje omheen ging van de Riepstraat. Dus nou ja, toen moesten wij er wel bij. Dus, het zei een beetje ging. Nou, dan morgen gaan we altijd naar de koffie drinken en dan wordt het er. Als je verleden gaat, dan wordt het zo in, hè? Waarom wordt dat het vaakst, zei ze? Nou, voor het algemeen kan iedereen van iedereen winnen. Dat is het probleem met. Maar ik ga dit hier van 12 en hier.
Dan nog een keer en dan van los. Begin kijken hoe het fanatisme, maar we willen natuurlijk het allerlaatste van je broer winnen. Hè? Dat je dan inderdaad, als je ze bij elkaar zit, dat je dan steeds kennen, nou, wie had het nou werkelijk gewonnen? Hè? Wie is nou de beste? Maar je komt hier altijd mooi goed zien van wij. Ja, hoe langer het wordt, hoe beter het zin wordt. Ja, absoluut. En er wordt wel eens om het biljart heen sprong en de keu komt er wel eens op begonnen, maar de keu is altijd nog heel belangrijk. Ja. Maar mooi nou de winnen nemen. Ja. Nou, ik geloof dat Bob wel aardig de punten maakt. De slechtste in de competitie, maar... Maar nou, voor de jongen is hij prijsbiljart, dan is hij altijd heel goed. Hè? En wij zijn met prijsbiljart misschien minder serieus dan Bob. Ja, dit is het algemeen de beste, hè? Bijna.